Oeh, ik moet even rouwvlezen. Friesland had de meeste Lietse squallen van Nederland. Een squalle maar ticht dat er minder dan 23 leerlingen op zitten. De onderwijzerie adviseert het regeer deze ondergrens te verheyen naar 100 squalben. Vader Simmer we duidelijk als de staatssecretaris dit advies oorneemt. Docht hij dit, dan had dat grote gevolgen van Friesland. Maar liefst de helft van de 470 basisscholen in onze provincie had minder dan 100 leerlingen en maakt dan ticht. Nevens Albert Helder, bestuurder in het onderwijs, is dit een warm geen goed idee. Dat verneem ik in een gesprek met mijn onderwijzers en onderwijzeressen ik. Van dat jouw groepen is de gewenste grutte om daar wat te maken. Hij te zoeken squallen die tussen de 70 en de 110, 120 men onderwijs biedt. Dags moet er nevens Helder wel wat gebeuren. Ik denk zelf dat het dan juist per regio sterk is om eens de discussie te hebben van wat vinden wij nog haalbaar in onze regio. En dat kan in de regio Dokkum een heel hoog getal wezen dan in de regio Sint-Anne of in Balkenomstreken. Dat kan prima, maar ik denk dat dat juist ook onder de squalbesturen en de gemeentes is om daar wat van te vinden. Vooral voor de krimpgemeenten zullen na een warm grote gevolgen hebben. Liek als op het beeld. Je bent er nou nog over squallen, maar 3 hiervan hebben meer dan 100 leerlingen. Ik vind wel dat Den Haag net de randstedelijke gebieden vergelijken maakt met het platteland. Want daar is het een hele andere situatie. Wij hebben een gemeente van 11.000 inwoners. Nou, in een Rome stad luidt ze erom. 11.000 inwoners, dat is een gedeelte, dat is een week in de stad. Dus je kan dat net als generiek beleid beoordelen. Dat kan gewoon net. Je moet de regio's zelf maatwerk bieden. Nevens Haarsma kan het oors oplost worden. Bij gelijks christelijke en iepenbieren squallen geerwerkje litten. Die hier in Vrouwborn.